laat de handen eerst eventjes een tijdje op de schouders liggen. En dan mag je de rechterschouder van je afduwen, terwijl dat je de linker naar je toe rekt. En in een rustig tempo verder werken. Linkerschouder afduwen terwijl dat je de rechter naar je toe rekt. Je doet dat in een vloeiende, rustige beweging. Dus niet in snokjes. Dus echt losmaken van de schoudergordel, maar je moet ook zien dat je niet over de grens gaat. Dus liever langzaam beginnen. En beetje bij beetje verder opbouwen. En dan ga je de beweging verminderen. En verkleinen. En verkleinen totdat de schouders weer in de beginpositie liggen. En je laat nog even de handen liggen. Je neemt rustig de handen weg, ellebogen openen, polsen openen en dan de gespreide vingers over de wangen, over het gezicht, de duimen gekruist in het midden op het voorhoofd, schouders laten zakken. Zachtjes onmerkbaar de handen wegnemen, nu de vingers gesloten, het duimen naar boven gekruist, de ogen afdekken. En dan leg je zachtjes de handen als twee kommetjes over de oren. Je kruipt met je handen onder het hoofd en je draagt het hoofd in je handen als een kommetje. Dat is eventjes voor u ook een rustmomentje. Schouders laten zakken. En rustig van opzij de handen beetje bij beetje wegnemen. Vanaf nu gaan we met olie werken. We doen het tekentje eerst een beetje weg. We nemen olie en wrijven ze warm in onze handen. En dan kruipen we diep onder de bovenrug, zo ver dat je kan. En dan ga je met middelvinger en ringvinger stevige, trage cirkels net naast de bovenste borstwervels. Voorbij die uitstekende bovenste borstwervel ga je wat zachter werken voor de halswervels. Genoeg achteraan, niet te veel opzij. Een keer dat je in de haarlijn komt, op de rand van het achterhoofd, de ellebogen open en het hoofd rekken naar achter toe. Niet naar boven, niet optillen, maar in het verlengde van de ruggengraat. Dus opnieuw, je kruipt onder de rug en je gaat met middelvingers en ringvingers langs de wervels naar achter werken. 1, 2, 3, 4, 5 en dan een beetje zachter 6, 7, 8, 9, 10, ellebogen open, rekken naar achter. Daarna doe je hetzelfde, maar de wijsvingers komen erbij. Dus de 3-vingerrotatie naast de wervels, stevige cirkels naar het achterhoofd toe. Zorgen dat je niet tegen de rand van het schouderblad zit. Dus voor fijne mensen werk je misschien beter verder met 2 vingers. Voor bredere mensen ga je misschien van bij het begin al de wijsvinger erbij leggen. En doe je 2 maal die vingerrotatie in 3 keer. Dus ja, dubbel zo lang. Kom aan het achterhoofd, rekken naar achter. Nog een keer. Traag. 1, 2, 3, 4, 5,
Voor de volgende handeling gaan we ook de rugzijde van de vingers mee in de olie masseren. Gaan we met 2 halve vuisten stevig in de diepte de bovenste rand van de monnikskapspier losmasseren. Als de kneukels van de wijsvingers tegen elkaar komen in het midden, draaien we de pols naar boven en met de rugzijde van de geplooide vingers masseren we de achterzijde van de nek. Polsen naar u toe draaien en het hoofd naar achter rekken. Opnieuw, ik zal het straks eens in de lucht tonen. 2, 3, 3, ellebogen open, rekken naar achter. Ik ga het eens in de lucht tonen, dus 2 halve vuisten. 1, 2, 3. 1, 2, 3, ellebogen open en naar achter rekken. Nog 1 keer. 1, 2, 3, 1, 2, 3, naar achter rekken. Voor de laatste handeling van die reeks van 4 gaan we de handen droog wrijven en gaan we aan de onderste rand van de schedelbasis al die plaatsjes waar dat de nekspieren aanhechten stevig losmasseren met de middelvingers. 2, 3, 4, 5, 6, 7, een beetje ter plaatse en van ons eindpunt terug, al masserend naar ons vertrekpunt. En opnieuw van ons beginpunt, al masserend naar ons eindpunt. Om het hoofd naar opzij te draaien, gaan we met de hand van de tegenovergestelde zijde starten, met de rechterhand onder de nek totdat je de vinger ziet piepen. Linkerhand de hoogte van de slapenkant, het hoofd naar links. Nooit optillen terwijl dat je draait, maar kantelen. Dus eigenlijk rollen op je linkerhand. We dekken de linkerschouder terug toe, de rechter maken we vrij. We nemen opnieuw wat olie. En dan ga je met de open gespreide vingers mee met de wijzers van de klok rond de rechter schouder draaien. De duim blijft vooraan. Nu sluiten de vingers elleboog naar onder en naar buiten. En je gaat zo ver totdat je weer de vingers hier ziet piepen. En je geeft een rekking. Als je het goed doet, dan zie je de kin naar het sleutelbeen wijzen. En opnieuw. Stevig. Rekken, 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 rekken. En opnieuw. En de laatste keer doe je de handeling maar tot halverwege niet meer, totdat die hand helemaal onder de nek ligt. Linkerhand de hoogte van de slapen. Je kantelt het hoofd in de middenpositie en de hand die je masseert heeft, trek je via het achterhoofd naar je toe. Je wisselt van hand, linkerhand de hoogte van de nek, rechterhand de hoogte van de slaap. We dekken de rechter schouder toe, linker maken we terug vrij. En we doen alles hetzelfde, maar in spiegelbeeld. Tegenwijzers in met opengespreide vingers, totdat uw duim naar voren wijst. De aaneengesloten vingers
glijden onder de bovenrug, onder de nek en je rekt totdat het de kin naar het rechter sleutelbeen wijst. De laatste handeling doe je maar half niet meer, totdat de hand onder de nek ligt, rechterhand de hoogte van de slapen, kantel je het hoofd op de linkerhand die je via het achterhoofd naar je toe trekt. En je dekt ook de linkerschouder toe. Maar weer wat olie nemen. En dan gaan we diep onder de bovenrug kruipen, zo ver of dat we kunnen. En dan gaan we de vingers over elkaar laten glijden, de handen over elkaar laten glijden en de opeengelegde handen glijden via het achterhoofd. Voorbij de oren nemen we traag de handen weg. Ik ga het eens tonen in de lucht. Je kruipt diep onder de bovenrug, totdat je niet verder kunt. Je vingers glijden over elkaar, de handen glijden over elkaar en ondertussen trek je de handen naar je toe. Via het achterhoofd, voorbij de oren, neem je opzij de handen weg. Diep, diep, diep. Vingers over elkaar, handen over elkaar, duimen blijven achter de oren. En pas voorbij de oren neem je traag van opzij de handen weg. En de laatste keer doen we hetzelfde, maar in plaats van de handen weg te nemen, laten we de handen een beetje uit elkaar glijden. De duimen voorbij de oren, de schouders laten zakken en eventjes het hoofd laten rusten in uw handen. Dat is eventjes een rustpunt voor uzelf. Terug van opzij, millimeter per millimeter, nemen we traag de handen weg. Je kan ook een keer ondertussen dat erbij doen. Dan gaan we de tai chi bal doen, de voorzijde van de hals gaan we afwisselend, heel zacht, vanaf de bovenste rand van het borstbeen tot onder de kin, heel zachtjes effleureren, eerst in het midden en dan afwisselend met beide handen opzij, terug in het midden, afwisselend met beide handen opzij en terug in het midden. Dan gaan we afwisselen tussen wijsvinger en middelvinger, de onderkaken uitstrijken vanuit het midden, van de kin tot voor het ene oor, van het midden van de kin stevig tot voor het andere oor. Dus het is eigenlijk de onderste rand van de kaakbenen die we stevig uitstrijken. En dan gaan we de huid van de onderkin liften door wreefjes van helemaal links tot helemaal rechts, van helemaal rechts tot helemaal links. En we eindigen nog een keer met beide handen de onderkaak uit te strijken. En dan beginnen we aan het stuk van de gezichtsmassage, terug het hoofd draaien. En dan zie je mooi dat de ene handeling mooi volgt